Women is omen. In geen tijd werden wij rijk in Kortrijk. Elk tiende van een seconde is een fractie van een actie. Een hoofdstuk. De geliefde en ik glimlachen. Recht in de camera. Omkoppelen, terugkoppelen, achteruit, vooruit, plankgas. Geen tijd om stil te staan zoals een klokje tikt bij de juwelier, tikt het nergens. And it takes two to tango, it's two for the show, but one for the money, and time is money. Spaarzaam en werkzaam zijn de geliefde en ik. In één beweging wordt de rekening gepresenteerd, geverifieerd, geïncasseerd. En de smaak was raak, tot ons groot plezier, afgemaakt als een dier hebben wij de juwelier. Op de terugweg bieden de geliefde en ik een oplossing voor het vele probleem. We nemen een andere auto, een betere, een nieuwere, een duurdere. Radio, snoeihard, gulzig, drink ik de dag. Boer en veeg mijn mond aan mijn mouw. Ramen open, gierende banden opwaaiende bankbriefjes keihard, licht slapen ons in het gezicht. In de slaap uit kloppen als in een penis, als een vlei zonder verdoving. Uit de muil van de moloch een gouden tand trokken. Tussen glas en gruis glinsteren de juwelen overgoten met het eerste ochtendlicht van de laatste zomerdag. De geliefde lacht en kreunt en wentelt, badend in het geluk dat alleen wordt gebracht door scherven. 18 karaats en van een nooit eerder geziene schoonheid is mijn bruid op de achterbank schamel en naakt met juwelen overladen. Mijn geliefde en ik op weg naar nieuwe avonturen rijden richting Mechelen. Kan nog niet in